Iedereen heeft hier een plekje gevonden. Het is ook wel drukker geworden, dat is ook leuk om te zien. En we zaten er goed in voor de pauze, dus we gaan gewoon lekker swingend verder. Met twee mannen, Marcel en Robert. Jullie mogen deze kant op komen, onder luid applaus. Marcel hebben we al gezien, Robert en Miep, die zien we straks nog een keer. Zet hem even aan, want daar is het niet van de bouwkruis. Oh, dat is pakje. Hoor je niet uit? Ik ben niet bij ons, hè? Ja, ja, ja. Liever dan lief van jullie zeggen. Lief, ja, helemaal. Het klinkt heel lief, maar het is eigenlijk gewoon lekker zingen. En ik zeg eerst, hé, hey, die ken ik. Maar toen zei je, dus van doe maar. Doe maar, ja, doe maar. Tim Immers, zijn fubskist tegen mij, die heeft het helemaal ook nog een keer gedaan. En daar ken ik hem inderdaad van, dus ook weer zo'n liedje. Eerst doe maar, en 10 jaar daarna doet iemand anders het. En dan blijft dat hangen. Maar jullie versie gaat blijven hangen. Want, ja, liever dan lief. Marcel en Robert. Wat wil ik even die idee zijn? Ja, dat is ook een idee. Want er zit een Russisch stukje bij. Nee, dat is geen Russisch stukje. Het is geen metaal. Dan moet je eigenlijk een statuintje van dat van erop en erin. Dat kun ik helemaal mooi wat doen. Dan is een stukje van links, rechts, van voren. En Magenti Chichi Chichaki. Dat niet. Wat is dat nummer ook helemaal niet. Ja. Dat is jammer. Waar je hier staan. Is de speaker bedoeld? Het mag wel halen. Kom niet bij me vragen. Kom niks bij me vragen. Ik heb wel gezegd, ik heb wel gezegd, ik heb wel gezegd dat je beter bij mij kon blijven. Hij was zo verstandig, zo netjes en zo handig. Ik heb wel gezegd, ik heb wel gezegd,